In samenwerking met het Kennis- en Expertisecentrum Suriname, KES, is het initiatief genomen Samuel Pengel, kredietverzekeringsexpert, naar Suriname te halen. Pengel woont en werkt in Italië en is bijkans 37 jaar in kredietverzekering. Hij is werkzaam bij het verzekeringsbedrijf Atradius als Executive Manager Global Business Development. Pengel is hier gehaald om een presentatie te houden over de betekenis van kredietverzekering voor Suriname. Door de ervaring die ik heb opgedaan in de hele wereld en ik heb gezien hoe dat werkt en hoe het bedrijven heeft bevoordeeld in hun relaties, hun internationale relaties, zeker in de export, had ik altijd een droom om dat concept ook in Suriname te introduceren, zodat ook Surinaamse ondernemers hun ideeën daarover kunnen vormen en kijken hoe dat als instrument ze kan helpen om op een level playing field met hun concurrenten uit het buitenland zaken te kunnen doen. Dus het is een klein beetje een droom en ik hoop dat het werkelijkheid kan worden. Ik zou net... Nou, wat we gaan doen, we zullen het introduceren aan een breed publiek en dat is zaterdag aanstaande. Dan gaan we praten op de beurs over kredietverzekering, wat het eigenlijk is. We proberen mensen daar enthousiast voor te krijgen, of in ieder geval nieuwsgierig. En daarna op maandag is er een meeting van specialisten waar we hopen dat banken, verzekeringmaatschappijen en policymakers van de overheid aanwezig zijn en een conceptueel idee krijgen van wat kredietverzekering is en hoe het bedrijven kan helpen om zeg maar groot te worden, te exporteren met een beetje meer zekerheid. De exportmeeting wordt maandag aanstaande gehouden in de buitensociëteit Het Park. Pengel benadrukt dat de kredietverzekering de bestaande verzekeringsproducten niet zal vervangen. Het gaat zich samenvoegen om een breder pakket te maken ter ondersteuning van ondernemingen. We hebben dat zien functioneren in veel landen. Ook landen om ons heen. En dat is belangrijk. Als je aan dit soort verzekeringen denkt, dan denken mensen altijd dat het te maken heeft met grote bedrijven en in grote buitenlanden. Ook landen in Zuid-Amerika, landen in het Caribisch gebied maken daar gebruik van. Daarom denk ik dat het tijd is dat het voordeel dat die landen hebben, gesteund door verzekeringsmaatschappijen en door hun overheden, hebben wanneer ze exporteren naar Suriname. Suriname ook diezelfde mogelijkheid moet hebben wanneer ze exporteren naar de landen waar die leveranciers vandaan komen. En ik denk dat de sessie met de specialisten op maandag aanstaande daar een goede aanzet toe zou kunnen geven. Wat ik mij zou kunnen voorstellen is dat een bestaande verzekeraar die hier is, ik verkoop geen polissen. De missie die ik nu heb is niet om klanten te werven. Ik kom hier om dat concept op tafel te leggen. En ik kan mij voorstellen dat er een lokale verzekeraar is die zegt, het lijkt mij een goed idee. Wil je me helpen om te begrijpen hoe het werkt? En dan ga ik ermee aan de slag. En dat kunnen ze ook doen in samenwerking met de banken. Want banken en verzekeraars in de rest van de wereld op kredietverzekeringsniveau, die werken heel goed samen. En vooral nu we allemaal capital requirements hebben, die zijn opgelegd niet door onze zeg maar financiële experts hier, maar in de wereld, zien wij dat de samenwerking tussen banken en kredietverzekeringsmaatschappijen steeds hechter wordt. Tot zover Samuel Pengel, kredietverzekeringsexpert, die kort uitlegt hoe een kredietverzekering in de praktijk werkt. Morgen houdt hij een presentatie tijdens de United Caribbean Business Fair en maandag is er een expertmeeting in het park om 6:00.